De senioren, misschien zeker na deze week. Want eindelijk was de rust weer gekeerd bij 50PLUS. Maar een week voor de verkiezingen ging het toch weer fout. Aan 50PLUS-leider Liane den Haan en aan haar voorganger Henk Krol de vraag waarom het toch altijd homeless is bij oudere partijen. Deze partij klinkt als een klok, staat als een huis. Heibel bij de oudere partij 50PLUS. Zo snel als hij opkwam in de politiek is hij ook weer verdwenen. Henk Krol. 4 weken na het vertrek van Henk Krol is er opnieuw gedonder in de partij. Omdat meneer Nagel zich alsmaar met het bestuur bemoeit. De fractievoorzitter in de Tweede Kamer, Klein, zette vandaag zijn enige medekamerlid Baai Timmerman uit de fractie. Ze zou niet functioneren en te weinig deelnemen aan debatten. Maar op het moment dat hij daarover uitleg gaf aan de pers, kreeg hij te horen dat het bestuur van 50PLUS juist het vertrouwen in hem had opgezegd. Uiteindelijk de fractie 50PLUS, dat ben ik. Chaos bij de partij 50PLUS. Alle Eerste en Tweede Kamerleden van die partij hebben het vertrouwen opgezegd in partijvoorzitter Geert Dales. Als de heer Dales morgen weg is, dan gaat de vlag echt uit. Samen uit, samen thuis. Of in dit geval samen thuis, ja. Samen uit. Dus het hele bestuur treedt af. De kiezers kozen heel duidelijk voor stabiliteit. Toen was ik er nog niet, ik ben er nu wel. Dus we gaan vanaf vandaag gaan we daarmee aan de slag. Ja, stabiliteit, rust. Het is nog niet echt gelukt, Liane den Haan. Nou ja, het is natuurlijk een partij waar een verleden ligt. Een partij met een erfenis. En die neem je over, die erfenis neem je mee. Daar weet meneer Krol alles van. Dendert maar door. En vervolgens moet je zorgen dat er een andere partijcultuur komt. En dat is, dat zou iedereen ook begrijpen, niet binnen 5 maanden gedaan. Terwijl je ook nog een campagne moet voeren. Feit blijft wel dat er binnen de partij ongelooflijk veel positieve mensen zijn die, en dat is jammer dat we dat te weinig zien, die in die waterschappen, die fracties van de gemeenteraden en de provincies ongelooflijk veel goed werk doen. Ja, en daar gaan we gewoon voor. Ja, maar we kunnen er niet omheen. Er is opnieuw gedoe en gedonder. Want gisteren bijvoorbeeld ging het weer helemaal mis. De nieuwe lijsttrekker Liane den Haan pleit voor een pensioen met 67 jaar in plaats van 65, zoals de partij altijd wilde. En de nummer 3 op de 50PLUS lijst heeft daar zware kritiek op. Ik vind dat als mensen zich niet aan het verkiezingsprogramma houden en zich naar buiten toe buitengewoon negatief uitspreken over lijsttrekker of andere zaken van de partij, ja, dan vraag ik me eerlijk gezegd af, waarom trek je je niet terug? Ze vraagt of u op wil stappen, gaat u dat doen? Nee, uiteraard niet. Ik ben ook niet gekozen door Liane den Haan, ik ben gekozen door onze leden. Ja. Dus als ik opstap of als er iets is, komen mijn leden naar me toe. En niet, dat gebeurt niet via de lijst. Nee. Ja, er moest een kopje koffie gedronken worden tussen jullie. Dat is nog niet gelukt, geloof ik. Hè? Nee, er zijn data uitgewisseld. Dus ik heb haar vanmorgen inderdaad gesproken. En? En we gaan met elkaar koffie drinken. En we hebben ook afgesproken dat we dit soort zaken gewoon met elkaar moeten afspreken. En het jammer is een beetje dat het verkiezingsprogramma, ik heb in de programmacommissie gezeten, dus ik heb meegeschreven. Vanaf het allereerste begin heel duidelijk is geweest dat we die AOW-leeftijd niet vast gaan houden op 65. Ja. Het ligt nu eenmaal in het pensioenakkoord al vast dat er 67 is afgesproken. Maar we willen die leeftijd wel, we willen die volledige uitkering, zeg maar, wel op 65 jaar mogelijk maken. Dan heb je het eigenlijk over een flexibele AOW. Ja. Dat is het verkiezingsprogramma. Ik heb zo meteen over die 65 jaar nog even. Toch nog even over de verhoudingen met de nummer 3 bij jullie op de lijst, Elle Verkoelen. Die schrijft vanavond een bericht naar aanleiding van jullie telefoongesprek van vanochtend. En ik citeer het. Ze, Liane den Haan, zegt volgens mij nog steeds dat er nooit sprake is geweest van terug naar de AOW-leeftijd van 65 jaar. Nou, dat is dat inhoudelijke punt. Ja. We verschillen nog steeds principieel van mening. En ze zegt eerder in haar bericht, ik kan pas op 17 maart kan ik pas op zijn vroegst met Liane den Haan praten, niet voor de verkiezingen. Kennelijk vindt ze het niet urgent genoeg. Nou, het is heel erg belangrijk, maar we hebben ook campagnetijd. En wat ik denk, maar is er nummer 3 op de lijst? Ja, dat is ook heel vervelend. En nogmaals, wij hebben vandaag met elkaar afgesproken, we gaan met elkaar aan tafel zitten. Maar zouden jullie niet gezamenlijk voor de verkiezingen hier uit moeten komen? Nou ja, het is heel simpel. Er ligt een verkiezingsprogramma en daar moet iedereen zich aan houden. En dat is wat we vandaag hebben afgesproken. En ik heb ook tegen Ellen gezegd, luister, het is heel belangrijk dat we dat met elkaar doen. Je mag met elkaar van mening verschillen als het gaat over bepaalde uitwerking, maar niet het verkiezingsprogramma. En nogmaals, dat verkiezingsprogramma, dat hebben we met een programmacommissie geschreven. Ja. Daar is iedereen het uiteindelijk mee eens geweest. Daar is op 12 december over gestemd. Daar is over gestemd. En daar hebben wij nog weer even naar gekeken. Daar staat AOW 9 keer, geen mits of maar, 65 jaar. Een volledige uitkering op 65-jarige leeftijd. En daar zit hij. Een volledige uitkering op 65-jarige leeftijd moet mogelijk zijn. Maar dat zegt niet, we gaan terug in de 65-jarige leeftijd, punt. Dat staat er niet. Het eikpunt in de pensioenwet.
Nee, het is heel simpel. Het eikpunt in de pensioenwet is nu eenmaal 67. Daar kun je, dat heeft meneer Krol gedaan en met 50PLUS jarenlang van zeggen... dat willen wij niet, wij willen terug naar 65. Ja. En nee, maar dat valt inhoudelijk...